Wat betekent Valentijnsdag voor jou? Ja, voor mij... Helemaal niets. Ik ben er niet mee bekend. Betekent Valentijnsdag voor jullie? Oh, alleen maar liefde. Hard lopen dan, hè? Valentijnsdag voor mij is je liefde betuigen aan een anoniem, aan iemand waar je gek op bent. Dat is Valentijnsdag. Liefde, alleen maar liefde, hartjes, hartjesdag. Ah, lief zijn voor iedereen. Ja, de liefde vinden en gevonden worden. Dat is het eigenlijk. Een en al liefde, ik hoop op morgen dat ik ontzettend veel kaarten krijg en vandaag allemaal aanzoeken. Echt helemaal niks. Nou, Nina. Ja, sorry. De dag van de liefde. Ja, iets met hartjes, hè, Werner? Valentijnsdag, dat is vanuit de boeken beschreven de dag der liefde. Staan wij dan lekker en hopelijk er komen veel verliefde stelletjes langs. Op Valentijnsdag, ja. Maar we hebben al goed verkocht nu. Ja, ik heb niet heel veel met Valentijnsdag helaas, maar ik heb wel... Neemt niet weg dat ik wel iets heb met romantiek. Want daarom schrijf ik natuurlijk ook liedjes die gaan over de liefde. Nu, weet dat je normaal niet mag slaan op dingen, maar nu wel. Zo. Ah, extra aandacht voor alle mensen die je lief hebt. Valentijnsdag. Voor ons is iedere dag Valentijnsdag. Precies. De boel opstoken. Een heet vuurtje. Valentijnsdag. Dat betekent wel... Ik had wel een idee om eigenlijk een Valentijnsdingetje te doen naar iemand. En dan zou ik dat eigenlijk nooit doen, maar laatst overwoog ik het. Ik heb het verzuimd om te doen. Wat betekent dat voor mij? Ja, wel iets goeds. Maar ik had er gebruik van moeten maken, denk ik. Ik heb wel een kans gemist, waarschijnlijk. Valentijnsdag. Dat je een leuke dag hebt met de persoon van wie je houdt, denk ik. Nou, volgens mij is het de dag van de liefde. En iedereen heeft zo zijn liefde voor, nou ja, voor dingen, voor mensen natuurlijk. En liefde voor mijn vrouw, maar ook voor mijn hobby. Valentijnsdag, dat is een toch wel een liefdevolle dag, maar het is eigenlijk pas morgen. Helemaal niks. Valentijnsdag. Oh, ik heb er nooit zo goed over nagedacht eigenlijk. Yay! Nou, ik heb zoiets van, als je dat wil uiten, dat mag het hele jaar volgen. Toch? Ik ga gewoon een dag om even stil te staan bij wat je lief is. Met liefde bier maken. Nou, nee, daarvoor heb ik het niet gekocht. Dat vier ik niet. Maar het is lekker bier. Daar gaat het om. Nou, Valentijnsdag gaan we toe naar de lente en de liefde van de lente. Valentijnsdag? Nou ja, daar staat mijn Valentijn. Al 20 jaar mijn Valentijn. Ja, superleuk. Het is heel gezellig. Er lopen continu mensen naar binnen en over het terrein. Dus volgens mij is het al in weken niet zo druk geweest. Het was het is een topsucces. Het is een succes.